Nou, Brent Jansen, er is nog één titel te winnen dit seizoen. Dat is de titel van de Benelux. En je bent in de hele finale goed begonnen, hè? Ja, zeker. 1-0 ja, tegen Luik, maar ja, ook wel te verwachten. Maar ja, goed, er is nog wel een lange weg te gaan. Ja, je mag dit seizoen nog maar 2 keer in Luik spelen. 2 keer weer het overtime, 2 keer weer een uitoverwinning voor de betreffende ploeg. Hoe goed ken je elkaar eigenlijk? Ja, eigenlijk niet heel goed. Want ja, je hebt elkaar maar 2 keer gespeeld. En zoals Den Haag en Nijmegen kom je veel vaker tegen. Ja, dat maakt het ook wel heel leuk, want je kent elkaar inderdaad nog niet zo goed. Maar je ziet dat Luik gewoon, ja, gewoon een hele goede ploeg is. En ja, ze schakelen niet voor niets Den Haag uit. Ja, de meeste grote titels verleden die weer nou hier voor Den Haag, die ben je maar kwijt. Nijmegen leidt er ook uit. Er leidt een hele mooie route nou naar de laatste titel. Ja, nee, absoluut. Ik denk ja, dat het wel lekker is dat je misschien in Nijmegen niet treft. Maar ja, goed, ik bedoel, je ziet het hele seizoen. Het zijn gewoon allemaal hele goede teams die heel dicht bij elkaar staan. En zoals ik al zei, Luik staat niet voor niets in de halve finale. En ja, goed, ja, zoals ik al zei, er is gewoon nog een lange weg te gaan. Even waarom naar Van der Jonne. Het begon fantastisch, want na de eerste periode stier de 3-0 op scorebord. Dat weer prima. Ja, dat is een hele goede start. Dat is ook een beetje waar je op hoopt. Want ja, je zet heel veel druk. En ja, als je jezelf dan niet beloont, dan is dat heel zwaar. Dat zie je ook in de derde periode. De kracht is een beetje weg. En ja, goed, dan is het lekker dat je die ruimte hebt gecreëerd. Dus ja, dat is een lekker begin. Maar goed, de tweede periode eindigt eigenlijk 1-1. En de derde periode verlies je hem zelfs. Dat lijkt toch nog wel een beetje hoeswerk. Ja, nee, zeker. Ja, ik stond bij de laatste goal zelf op het ijs. Het was een powerplay goal, die ging ook door mijn benen. Dus ja, volgens mij ook een beetje geluk. Maar ja, zoals ik al zei, we hebben veel kansen gecreëerd. Ook de tweede periode en zelfs de derde ook nog. Ik denk dat het 4-2 of in ieder geval 2 goals voor Luik echt meer dan genoeg was voor ze vanavond. Snijdt de Jong, dan ga je hem naar Luik, dan ken je hem het al, meidje. Ja, nee, absoluut. En ja, dat moet je ook doen.